Een goede hulpverlening is erg belangrijk. Zo vindt ik Eti Post. EHBO, komt dagelijks voor. Net alleen nog hele grote ongelukken, maar in het huis en in de tuin, rondom het huis, daar binnen de meeste ongelukken. Binnen liedjes, met kan ik hele grote wezen. En natuurlijk, iemand die kan onwel worden en die kan een hartinfarct krijgen. Of nog erger, een hartstilstand. En daarom binnen de reanimatiecursussen heel belangrijk. En dat zit ook in de EHBO. Maar wat houdt zo'n EHBO-cursus nou precies in? Een les is 2 uren. Het belangrijkste is, er begint het eigenlijk met de bewusteloosheid. De mensen die moeten opletten van, is het slachtoffer bij bewustzijn of is het net? Dan moet je dus een slachtoffer vrije kennen van wat is er aan de hand, wat is er gebeurd. Nou, dan binnen ze bij bewustzijn. En dan kunnen we precies aan de hand van het verhaal wat er gebeurd is en wat de pine is en hoe ze zich vielen, kunnen we natuurlijk heel goed een hulp verlenen. Binnen ze net bij het bewustzijn, dus buiten bewustzijn of bewusteloos, dan is het moeilijker en dan moeten we dus toch erbij komen en dan zullen we in een schontje maken om te zien van, is er nog beweging bij het slachtoffer of ze wordt nog veel erger wezen. Dus dat is nou op een hele andere manier. Nou, dat is het stukje wat heel belangrijk is. Dan komt de reanimatie er altijd bij. Dat is ook een hele belangrijke. En daarnaast komen dan alle andere dingen over de verdrinking, de verslikking, het verbienen, de ernstige bloedingen, de kleinere wonden, de botbreuken, vooral de nekken, de hals is een hele belangrijke en de rug. Dat we er heel voorzichtig mee die slachtoffers omgaan. Dus dat is eigenlijk een beetje wat er op die lessen alle gebeurt. En dan hebben ze op een herhaling. Dan is dat in een hele dag. Of het is 4 uur. Dan hebben we dus verschillende onderdelen hebben we erover verdeeld. Want dit kind wat ik al je opneem, dit kind natuurlijk net in 1 keer. En dat gaat dan in 4 uur. En als dan iedereen dat we mij goed gevolg dienen had, dan kan hun diploma weer worden verlengd. Door het coronavirus moet ze op zoek naar een alternatief voor herhalingslessen. Nou, dat is nog aan te zien. Ze binnen wel aan het overwegen om lessen ook op afstand te doen. Ik had dan ook mijn eigen kaderlessen en daar binnen ze ook al mee bezig van. We kunnen in het bij elkaar komen, dus misschien moeten we toch maar dingen op afstand doen. En we kunnen net op elkaar oefenen. Dus men is nou bezig met toch herhalingslessen te proberen te organiseren. Maar dan moeten we misschien op een neppop of wat ik maar, moeten we iets verbinden. Familieleden kunnen dat wel op elkaar. En mensen die dus altijd bij elkaar binnen kunnen dat wel. Maar ja, vooral de orenmensen met al die afstand houden voor orenmeter. Ik denk dat het wel heel fijn is om een heel paar mensen aan te sporen van neem een EHBO-cursus. Het is net heel lang meer zoals het hier in Lien altijd weer. Het is hooguit iets van 10 uur. Of het is een paar dagen achter elkaar. Want dan viel ik die vanzelf volle zekerder. Als er een keer wat gebeurt, dan sta je net altijd met de hand niet hier. En dan denk je van, waar ik wel, waar ik net. En als er wat gebeurt, kies erop stappen. En dan ben je zelf verzekerd van, dat ken ik wel. En ik kan een oor helpen.